En dan is het gauw groen, dan gaat het hut maar door die sneeuw. Dan is die sneeuw vlug voort. En dat geldt deze week ook voor het ijs uit de vetten. En vierders, natuurlijk, gisteren en de avond en nacht terug opvriezen. Glijdens geldt ik van de maan. Het weer wiet gewoon bij mij voor. Ja, en nou, je hoort de zinnen erbij. En dan krijg je het gevoel of is het haast maaitijd. Nou, meer eerst, want het begon starig gewoon meer en meer te waaien. Het is ik te zien onder de beweging van de camera. Joen en vannacht. Wolmeesken, we hebben bewolking uit het Trogrijn of Lichterrijn. En vierders, letter vannacht een droege periode. Vooral het tweede pad van de nacht droeg waar. De temperaturen 4 graden en de wind hut onstwarmig en komt uit het zuidwesten uit. Ja, dan is het droeg, dan is het jest. En morgen, ik alweer een jestdag. We beginnen met bewolking, droeg waar, dan even zinnen, dan weer Rijn of Lichterrijn, vooral in het tweede pad van de midden. En de temperaturen morgen 8 of 9 graden. En de wind dan uit het zuidwesten uit, krijgt rond hut. Nou, die kan ik nog wel eens even wat meer westelijk worden. En in de joentijd in de nacht stormig, want misschien bij vlagen moet storm. En daarmee is het droege waar delt zetten. In de joentijd in de nacht morgen, ik weer Rijn en Lichterrijn en dan zetten we terug naar Waasje, het fruitsjoch. Waasje en daar met bewolking, Rijn, Lichterrijn. Een temperatuur om er bij de 11 graden heen. Een hudde onstwarmige wind uit west tot zuidwest waai. Tonsje storm waar. In het kustgebied krijgt 8 tot 9, west-zuidwest, buien, zinnen en een temperatuur om bij de 8 graden. Dan de vreter achterom, maar 7 graden en nog altijd een buiig, maar het waait dan wat minder hut. En in de nacht plus 1 of plus 2 graden. En dat betekent dat het weekend weer wat kouder wordt, maar kans op sneeuw buien. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.